Mensen in kaart gebruiken met andere aanstoken. Ja, maar dat alles is zo zit. Alleen precies. Dat is altijd Dan moet je goed waren, goed weg in de schoen. ja, het is niet hele collectie is niet. Maar je niet mooi staan. Ja, nee, maar mij mag nog zo zijn, ik weet niet wat. Ik zoek naar iets wat bij orange rally te maken. En die hier, dat is ook al rally te maken. Jullie, Jacobine. Ik weet niet de kaart zo. Oké, zo gaat die dan aan. Dit is vroeger zo. En dat losjes daar. Ja. En dan kijk ik dat hier dan spoeg aan dat weet ik hoor niet. Ah, daar staan. Oké, staan ik niet denken, ik wil massa. 7 langkaarsen is voor 70, 3 kortkaarsen is 3, daarom is het voor 73. Nee, dat weet je wat de blaas. Blaas weer naar, want die hoort muziek aan. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Oma. Happy birthday to you. Maarten, weet je makkelijk? Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Dat ben ik. Genoeg. Oké. Nou, ik nee, nee, om ja. De Pietie in Bertie. Jullie moet je dat toch? Ja, die verzekert hem net door. Nee. Ik wil niet meer. 4, 2. Wat is nou? Oh. Maar dat is grappig. Nou, dan vallen we met elkaar. Het is dik. Snij mij nog. Nee, maar snij. Ik heb het snij klaar. Ja, dat is ook een goed plan. Je weet niet dat ik nog. Goedenavond, wie zo ik? Nee, dat is Oeh, hij nog eens Louis met een zijnige drank in mezelf klaar. Dit takken, dit blaren. Wie is dat afschiet? Wat heb je mooi mee? Wat maak je nou dan nou? Ena, wat maak je nou? Zijn de lubje Maar je lekker door Siro was ziek. precies vijfstenen. Ik zet adverteren naar je met bij. Dat was een likje, oma. Ja. Gewoon is goed. Wil je nog opmaken? Maar die is zo leuk. And we have a 50 as well. So why did you start in this low? Waar de wat